We zijn ondergang met de herinrichting van de Westersingel. En zoals juist achter mij is de Koninklijke Oosteraf Holman ondergang. Om naar je damwand aan te brengen. En je krijgt zelf even een stukje dier, maar de Silent Pilot zat dat zo mooi heet. Vroeger hadden we natuurlijk bestuurbare auto, dus dat deed me wel een beetje denken. Alleen nu heb je materiaal van een peloton, dus je moet voorzichtig wezen. Ja, dat komt er wel op aan. We staan hier heel dicht op de hoezen. En daarvoor moeten we heel voorzichtig te werk gaan. En daarvoor hebben we dus de firma sterk in hier met een Silent Pilot. En die drukken heel langzaam die dam van de grond in. En dan hebben we dat met zo min mogelijk trilling. Je wil graag van de Binstead, van de zon en heel naar Jochen. Daar ben dit de eerste stappen in. We beginnen aan naar de lege waai. We hebben nog oren mooie plannen. Dus het is absoluut nodig geweest. Wij denken dat wij een week of jou in orde zijn om het dam erin te drukken. Maar we gaan van tevoren hebben we al de bestrating eruit halen. We gaan saneerd. Er zit een hele grote vervuiling erin. Hebben we saneerd. En dan komen er dus... dan moet het stielwerk uitwerken worden. En dan moet er een bestrating in. Dus alles bij elkaar zijn we dan 4 maanden bezig. In Dokkum worden op meerdere plekken werkzaamheden uitgevoerd. Zo wordt de rotonde Roenwij West bij de Zuiderskans aanpast. De binnencirkel van de rotonde wordt groter maken, zodat grotere vrachtwagen de rotonde makkelijker nemen kunnen. Er komt een nieuwe beplanting. Daarom is het nou even dicht op dit moment. Dat is even jammer, maar het ken ik echt niet anders. We hebben bezocht Roem op die het daarover te communiceren. Het zat ik oorloon. Ik terug de busmaatschappijen is er goed te communiceerd worden. Dus volgens mij is het geen probleem wezen en binnenkort is het gewoon weer del.